Hoi! Ik ben heel erg enthousiast over deze chill react, want we gaan weer op een K-pop video reageren. Oké. En mijn grote vriendin vindt K-pop net zo leuk. Dus ik ga bewijzen waarom het zo leuk is. Oké. Wat heeft Toshi in K-pop? Ik ken het iets Chin-Cake-pop. Ik luister ik ook nooit. Maar ik weet wel, het is wel super populair en zo, dus het is heel wel leuk wezen, maar ik zelf heb het nog nooit echt geluisterd. Puur omdat ze denk net begreepst wat ze Ja, zeggen. dat ik. Dat hij kijkt wel, ja, dat ik van ja, waar luister ik nou nooit, maar Ja. het is gewoon een vibe. Maar ik zeg, dit is een video, het 44 miljoen weergaven of zo, nou al. Ja, in 1 week hè. Dus hij is wel goed, hè, dus ik ben heel benieuwd. Begin je? Yes. Let's go! 3, 2, 1. Oeh, Doezie. Kent je deze artiesten? Nee, Band, nee, groep? dat net. Nee. Oké. Deze groep heet Twice trouwens. Oké. Oké, ze ben in een lab of zo. Ja. Mooie pumpkin. Ja, ze zijn wel knap. En zijn leuke kleren hoor. Ja, zeker. Ah, windje. Dat doet het altijd goed. Wat is er nou? Nog steeds in het lab volgens Ja, mij. maar ze krijgt niet zo op een squallen of zo. Dit is toch leuk? Ja. Het is wel een ding. Ja. Wacht. Heb ik een ondertiteling? Oké, wij hebben de ondertiteling omzetten. Yes! Kijk, tenminste een beetje Ja. daarvan, begreep je? Aha. Oké, nou ben je inderdaad in dat Ja. rare klaslokal. Een mooie robot. Vet. Productie zeker. Ja, het is wel echt een Ja. coole video gewoon. Oeh. En ik wil vrolijk. Dat hier. Cool hier. Ja. Dat vind ik echt nice. Vet. Oh, echt leuke kleren, hè? Scotter. Maar ik ben net steeds maar super K-pop, maar wel, ik zit wel in de doenswereld, dus ik ken wel echt goed doen. Wij gaan dit nooit van. Oké, Op TikTok, Kim Hashtag, jongens. dan geef ik doens gedaan. Dat is zo dit hier. Daar hebben we het al even over. Oh, dat is Einstein. Oké. Even een plot twist in de video. Ja. Dit is alles kapot slaan. Ja, alsjeblieft. Doch het. Dugger. Ja! Dat pakt je ook wel. Ja. Nou. Ah. Kan wel goed jongen. Ja. Oh! Ah. Ah, die wil ik. Dance break. Oeh. Let's go. Kijk, ze gaan. Formula of Love. Wauw. Woe. Applaus. Applaus. Het is wel goed, ja. Ik vind het goed. Het zijn goede artiesten sowieso. Oh, Ze stop. kunnen goed jongen doen, ze zijn leuke kleren aan. De video Ja. ziet er gewoon vet uit als in spectaculair. Dat is het. Het is echt, de productie is zo goed. Ja, Hesto die gedachte ook K-pop verloren. weet ik net. Krijg dat net. Ik vind het wel leuk, maar zoek er echt naar lustrie, dat weet ik net. Nee, oké. Ik snap het. Fair enough. Ja. Nou jongens, dit weer hem voor jou. Had je dit leuk vonden, jou in een like. En abonneer je als je hem dat net verdienen. Dit heeft in de comments dat wij nog ergens op moeten reageren. En dan show je hem. Tot de volgende keer. Tot volgende keer. Doei! Doei!